Wij Nederlanders zijn natuurlijk wereldvermaard als het gaat om kaas. Onze waterhuishouding, baggeren schijnen we heel goed te kunnen. En natuurlijk onze nationale trots, cannabis, wiet. En dan heb ik het over medicinale cannabis. En dat gaat tegenwoordig niet meer met illegaal afgetapte stroom ergens op een achterafschuur in Brabant. Nee, helemaal legaal en super high-tech. Vroeger was de locatie van dit bedrijf strikt geheim. Van pottenkijkers moesten ze niks hebben. Begrijp me goed, alles wat hier gebeurt is legaal, maar het kan nog wel eens gevoelig liggen. Maar tot voor kort moesten de camera's hier gewoon uit. Maar niet voor ons. In Emmeloord staat een bedrijf dat uniek is in zijn soort. Bedrocan is namelijk het enige bedrijf ter wereld dat gestandaardiseerde medicinale cannabis kan leveren. Dat betekent dat de cannabis van constante samenstelling en kwaliteit is. Daarnaast is het product gegarandeerd vrij van zware metalen en pesticiden en microbiologisch volledig zuiver. Wiet dus van de allerhoogste kwaliteit. Niet zo raar dat de fabrikant van deze supercannabis de eerste jaren een beetje in het geheim moest opereren. Om de kwaliteit en dosering van de medicinale cannabis te waarborgen, heeft Bedrocan een compleet nieuwe manier van telen bedacht. Deze is zeer geavanceerd en topgeheim. Maar wij mogen vandaag een tipje van de sluier oplichten. Vader van alle planten en bedenker van deze techniek is Tjalling Erkelens. Tjalling, dit zijn de allerkleinste, geloof ik, hè? Dit zijn de allerkleinste. Ja. Die zijn net vorige week gemaakt. Die gaan deze week alweer verhuizen. En dan gaan ze naar het stadium wat je hier rechts ziet. Dan krijgen een grotere pot. Dan krijgen ze een grotere pot, zeg maar. Ja. Er is wat meer ruimte. Maar ze staan nog wel lekker dicht bij elkaar. Dat vinden ze ik noem dat even, dat vinden ze gezellig. Maar dat heeft alles te maken met microklimaat. Op het moment dat ze te ver uit elkaar gaan, dan vinden ze dat minder prettig. Oh, echt waar? Ja, daar reageren ze op. Ja. Oh. En maar het heeft alles te maken met wat wij noemen microklimaat. En dat zie je hier verderop. Hier zie je het ook nog. Deze zijn weer een week verder. Ja. En die staan ook nog gezellig bij elkaar. En hier zie je al ineens, nou zijn ze zelfstandig genoeg geworden, zeg maar. En ze maken zelf al hun eigen klimaatje wat meer, door meer blaadjes te maken en meer steel. En dan kunnen ze wat verder uit elkaar. En ze moeten ook verder uit elkaar, want ze willen gaan groeien. Ja. In de afgelopen decennia is de wetenschappelijke kennis over cannabis enorm toegenomen. En is de belangstelling voor het medicinale gebruik van de planten wereldwijd gegroeid. Cannabis kan geen ziekte genezen, maar wel onaangename symptomen, zoals met name pijn, onder controle houden en onderdrukken. Hiervoor is wel nodig dat de kwaliteit van de werkzame delen THC en CBD altijd exact hetzelfde zijn. Dit is ons stekstation. Dit zijn de planten waar wij onze stekker van maken, klonen. Oké. Hier begint ook het principe van dat alles gelijk is. Dus alle planten zijn eigenlijk hetzelfde? Ja. Ja, die komen allemaal uiteindelijk vanuit één zaadje ooit. Wat wij een variëteit noemen, was ooit één zaadje. En dan ga je vanuit dat ene zaadje planten vermeerderen met een speciale techniek. Dat is onze techniek. En daar vandaan kunnen wij eigenlijk tot in het oneindige door blijven gaan. En dat doen we hier ook, want het plantmateriaal wat je hier ziet, dat ene zaadje is al ergens in de jaren 90 vorige eeuw al gezaaid. En daar was jij bij ook? Daar was ik ook bij. Ja. Toen had je een aantal zaadjes en eentje was toevallig een hele mooie plant? Die hebben we eruit gepikt. Dat wordt hem. Ja, dat is nogal een beslissing geweest voor je toekomst. Ja, dat wisten we niet. Nee. Daar heb je nou 30 jaar plezier van. Ja, nogal. Jeetje. Ja, dat gaat... Maar je hebt het over klonen, hè? Dus ze zijn ook echt exact hetzelfde. Ja, ze zijn genetisch exact hetzelfde. En als je dan ook maar dezelfde behandeling geeft, dan kom je heel dicht in de buurt van waar wij echt ook willen zijn. Altijd hetzelfde product. Hetzelfde hoeveelheid licht, hetzelfde hoeveelheid water, hetzelfde hoeveelheid voedingsstof, hetzelfde drogen. Alles precies hetzelfde. Dus je hebt eigenlijk, grof gezegd, de natuur helemaal naar je hand gezet. Ja, in principe wel. Ja, daar komt het wel op neer. Als er voldoende planten gekweekt zijn, verhuizen de plantjes naar de cel waar ze de komende 8 weken onder uiterst gecontroleerde omstandigheden grootgebracht worden. In die 8 weken groeien de jonge stekjes uit tot stevige planten met, het allerbelangrijkste, flinke bloemen.
Tijdens deze fase komt ook de meerwaarde van de kloontechniek aan het licht. Want alleen de onbevruchte bloemen van de vrouwelijke hennepplant bevat actieve stoffen zoals CBD en THC. Dus een goede moederplant is essentieel voor een kweekkamer vol onbevlekte cannabisklonen. Begrijp ik nou dat deze deur is 8 weken dicht geweest? Deze deur is 8 weken dicht geweest. Ja, ik heb geen idee wat ik ga verwachten, maar ik vind het op een manier wel spannend. Ja, daar gaat hij. Zo. Ja, het is toch wel indrukwekkend hier, mensen. Een belangrijk doel van gestandaardiseerde cannabis is dat de patiënt kan vertrouwen op de juiste en steeds exact dezelfde dosering. En, in tegenstelling tot de recreatieve gebruiker, niet high wordt tijdens het gebruik. Dus in elke fase van het proces gaat het om controle, controle en nog eens controle. En die taak nemen ze hier heel serieus. Ja, ik ben heel benieuwd wat er gaat gebeuren, dus ik zou zeggen mensen aan het werk. De planten worden na de eerste 8 weken streng gecontroleerd, voordat ze worden getopt en gewogen. Het resultaat van deze plantdiscipline ligt er dan ook niet om. Want onze gekloonde groene vriendjes wegen allemaal 1150 gram en geen onsje meer. Het gaat hier niet om de maximale opbrengst, maar om de kwalitatief meest hoogwaardige en steeds precies dezelfde opbrengst. De volgende stap voor de plant is de drogerij, waarbij het vochtpercentage van de plant wordt teruggebracht tot een niveau dat die verwerkt kan worden. En ook dit proces wordt met Zwitserse precisie uitgevoerd. En hoe lang duurt het drogen? 7 dagen. 7 dagen nog? 7 dagen nog. Oké. In de drogerij worden de planten niet met warme, maar met koude lucht gedroogd. Hierdoor duurt het droogproces wel langer, maar blijft de concentratie actieve en werkzame stoffen in de plant hoger. Ja, de challenge, die bloemen worden verwerkt nu. Ja. En wat gebeurt er nou precies? Nou, dit is eigenlijk de laatste fase waarin het plantaardig materiaal wordt verwerkt tot wat wij noemen cannabisflos. De gedroogde. Cannabisflos? Ja, Oké. de gedroogde vrouwelijke bloeiwijze van de cannabis sativa plant. En hoeveel flos komt er van één plant? Hoeveel gram? Hangt van de variëteit af. Deze variëteit hier specifiek zit rond de 160 gram per plant. Per plant? Ja, eindproduct. En hoeveel kilo is dan zo'n hele batch? Zo'n hele batch hier ligt tussen de 90 en de 100 kilo. 90 en 100 kilo. En wat doe je met wat je overhoudt? Dat gaat de vernietiging in. Oké. Dat wordt voor een deel gecomposteerd en voor een ander deel verdwijnt dat in de vriezer en dan gaat het stuk. Dat wordt niet onder het personeel verdeeld voor de vrijdagmiddagborrel? Nee, dat doen we hier niet. Nee. Alles wat bruikbaar is, is voor de patiënt. Ja. Ik zie aan de reacties van een paar mensen dat ze dat wel hadden gewild. Dat weet ik niet, ze lachen. Maar dat mag ook. Om elke vorm van besmetting te voorkomen, wordt de cannabisflos vervolgens door een tweede legertje aan mensen fijn geknipt, waarna alles wordt gezeefd om zelfs de kleinste overbodige plantresten van de kostbare bloemen te verwijderen. Vervolgens wordt het zorgvuldig gewogen en verpakt in luchtdichte aluminiumzakken voor een maximale kwaliteit en versheid. Als laatste wordt het groene goud in de kluis bewaard voordat het naar zijn eindbestemming mag gaan, de patiënt. Nederland staat natuurlijk bekend vanwege zijn cannabis. En dat is eigenlijk een vrij slecht imago. Ja. Denk je dat imago hiermee om te kunnen keren? Ik weet het wel zeker. We merken het ook. Er is vanuit het buitenland al heel veel vraag naar deze specifieke kwaliteit cannabis. Ik denk ook dat het ongelooflijk belangrijk is en dat we het ook laten zien in Nederland dat we dit kunnen. En dat we in staat zijn om dus een product te leveren waar patiënten echt iets aan hebben en waar artsen en apothekers ook echt iets mee kunnen. Ik denk dat dat heel belangrijk is en dat we dat hier laten zien. Ja, zeker. En ja, ik heb het nu gezien. Het is vanaf een zaadje wat je ooit in 1990 hebt geplant, is dit hele bedrijf. En je houdt alles onder controle. Je hebt alles helemaal. Ja, je speelt toch een beetje voor God in dit klein. Voelt het ook zo? Nee, gelukkig niet. Het is gewoon procesbeheersing, zoals dat heet. Het enige wat je wel moet begrijpen is hoe die plant redeneert, hoe die plant denkt. En als je je daar een beetje kan inleven, dan kom je snel heel ver. Ja, ik denk dat God uiteindelijk ook in de hemel zit met... Ja, jongens, het is gewoon een beetje procesbeheersing.